It's Oonk Time. Let's start the show. Welkom bij Midden-Limburg op zondag met Johan en Carmen. We hebben een paar mooie onderwerpen voor jullie en we gaan zo meteen beginnen met het Sinti-monument wat geopend is, oftewel onthuld is, in Roermond. Het was heel belangrijk, want jarenlang is het verzwegen geworden, maar eindelijk heeft het een plaats gekregen. En Azerij blijkt een creatieve broedplaats. Er is een toneelvereniging en binnenkort is er een hele leuke klucht en die gaat over een supermarkt. Straks vertellen we je daar alles over. En dan sluiten we af met het monument voor de Black Liberators. Ja mensen, het was even wereldnieuws, want er waren panelen verdwenen. Verdwenen of waren ze verwijderd? Maar ze zijn terug en daar zijn we blij mee. Welkom, dit is Midden-Limburg op zondag. Het is niet zo bekend, maar in de Tweede Wereldoorlog zijn ook heel veel Roma en Sinti omgekomen. In Roermond wordt er al lang gestreden voor een monument daarvoor en dat is nu eindelijk gerealiseerd. Afgelopen weekend is dat geplaatst en onthuld. En daar gaan we over praten met Jacques Lemmens, historicus en gemeentearchivaris, en Ayla Kostanje Unku, de kunstenares. Jacques, hartelijk welkom. Welkom. Na al die jaren hard werken, lobbyen, overleggen en oplossingen zoeken, is het eindelijk zover. Het monument is onthuld. Ja, dat klopt. Het is een hele lange weg geweest. En ik ben hier ook al heel lang mee bezig. Maar uiteindelijk, wil ik zeggen, het breekpunt was hier in Roermond de presentatie van het boekwerk over de onteiging van het Joodse vastgoed en het rechtsherstel na de Tweede Wereldoorlog. En daar heb ik zelf een paragraaf aan toegevoegd over de Roermondse Sinti-slachtoffers, want dat zijn het ook 25 personen. En toen heeft de gemeenteraad daar ook een geldbedrag voor ter beschikking gesteld. En toen ben ik aan de slag gegaan om dat te proberen te realiseren. En er is in Roermond maar één plek waar dat kan, en dat is Kapel en Zand. Dat is voor de Sinti een heilige plek, omdat we daar ook al sinds 1982 de Sinti-bedevaart hebben. Mm-hmm. En dat is dan nu zaterdag gelukt. En dankzij een prachtig kunstwerk wat Ayla heeft geschapen. Iets echt om trots op te zijn. Ja. Die datum die was niet toevallig van die onthulling. Nee, 16 mei is de landelijke herdenking van de razzia die op 16 mei 1944 heeft plaatsgevonden in Nederland. En ook in Roermond heeft dat dus geleid tot 25 slachtoffers, maar in heel Nederland 245 mensen zijn uiteindelijk vermoord in Auschwitz. Mm-hmm. Nu staat er een heel mooi monument, Ayla. Ik ben van de week even wezen kijken. Mm-hmm. Het is heel groot, het is opvallend, het zit vlak naast de zijingang. En het laat vooral een aantal mensen zien in allerlei houdingen. Misschien moet je dat niet vragen aan een kunstenaar, maar wat heb je willen uitdrukken met dit kunstwerk, behalve dat het natuurlijk een monument is voor de mensen die zijn omgekomen? Ja, ik wou graag... het monument heet ook Vluchten kon niet meer. En ik heb de 25 slachtoffers die dag waren opgepakt, geprobeerd weer te geven, want ze staan symbool voor die mensen. Ik wou ze een gezicht geven, sowieso. Maar ook vanuit het oogpunt, wat zou je doen als je plotseling zomaar uit het niets wordt overvallen? Met soldaten, met honden. Mm-hmm. Hoe reageer je? Word je agressief, bang, moedeloos? Ik denk dat er heel veel emoties tegelijk door iemand heen gaan. Hè? Ja. En ik heb 25 personen dan uit mogen beelden. Ja, en mijn hoofdgedachte daarbij was wel, hoe zou die persoon zich gedragen en gevoeld hebben en gereageerd hebben. Als je echt merkt dat je niet meer kan vluchten. Ja. Want die dag waren ook wel mensen ontvlucht. Niet in Roermond, maar overal. Natuurlijk heb je overal wel mensen die wel weg hebben kunnen komen. Maar degene die echt niet meer konden vluchten, dat heb ik proberen weer te geven. En heb je je dan ook verdiept in die mensen individueel? Dat je zegt, ze staan ook echt voor iemand? Nou, ik heb naam en leeftijden, en man en vrouw, meer niet. Want ik heb me niet verdiept van hoe zien ze eruit of zo, helemaal niet. Ze staan, de figuur die ik heb gemaakt, die staan symbool. Ja. Wel voor een vrouw, voor een bepaalde leeftijd of een kind.
Maar niet, ja, er is ook heel weinig beeldmateriaal, maar dat had ik dan toch niet gebruikt. Nee. Want, Als je dat dan maakt, dan ben je daar zo intens mee Ja. bezig. Dan komt het wel binnen, lijkt ja, me. dat klopt. Dat Ja. wel. Dat je dat ook zelf voelt van, ik ben wel iets bijzonders aan het maken. Ja, dat is wel echt. Want er zijn ook andere dingen, zeg maar. Als je iemand, zeg maar, als je dat realistisch uitbeeldt, ook zeg maar qua kapsel en kleding, Ja? zeg maar, dan moet je al in verdiepen, Je verplaatsen. verplaatsen. Mhm. En en vooral in die tijd, hè, Sinti, die reisden, die hadden geen stroom, geen water. Dat is gewoon, daar moet je echt Heel in verdiepen. kwetsbaar. Ja, Wat je nu echt ziet, en je noemt het symbolen, het zijn eigenlijk figuren die ook wel aanknopingspunten bieden voor een gesprek. En dan denk ik ook wel wat belangrijk is voor een monument. Maar je hebt er nadrukkelijk niet voor gekozen om mensen weer te geven. Ik begreep dat dat ook in de Sinti-wereld ook niet, Nee, niet dat is, gebruikelijk is. nee. En het had ook helemaal niet gekund, want er zijn ook haast geen foto's van. Maar ook al zou dat wel zijn geweest, dan had ik dat ook helemaal niet gebruikt. Ja. Mhm. Dat is dan, Wat me verder opviel aan het monument is, het is een hele monument met een duidelijke opdracht. Terwijl als je naar jouw andere werk kijkt als kunstenaar, je hebt wel 2 andere monumenten gemaakt, is dat heel vrij en heel open. Was dat een andere werkwijze die je hiervoor hebt gebruikt? nou, eigenlijk niet. Het monument in Remscheid, wel, ja, een beetje, dat is ook met kortenstaal. Zeg maar, daar moet je dan een ontwerp voor maken. En dat ontwerp gaat eigenlijk door de computer en dan wordt het uitgelezerd. En dat was met dit natuurlijk ook. Dan moet je wel heel goed nadenken welke delen komen eruit, zeg maar. Wat is, dat is eigenlijk het technisch denkwerk is dat. Maar wat ik altijd wel in alle 3 de monumenten belangrijk vind, is dingen niet symbolisch weer te geven, maar gewoon echt hoe het was. Want Ze staan wel symbool voor iets. ze staan als symbool voor Juist. iets. Ja. Want ik wil natuurlijk niemand tegen de borst stuiten, maar het zijn wel dingen, zo is het wel gegaan. Mhm. Want is het nou zo dat de opdracht voor het ene monument, hè, er staat er één in Duitsland, één in Westerbork, of het voormalig kamp Westerbork, dat het een leidt tot het ander? Of? Ja, een beetje wel, eigenlijk. Weten Want- ze je te vinden. Ja, precies. Juist. Ja. Een vraag aan Jacques. Jacques, was jij bewust hier naar dit soort verhalen op zoek gegaan of ben je toevallig tegengekomen? Nou ja, kijk, ik ben al heel lang bezig met vervolgingsslachtoffers. Dit is in 1985 begon ik met te oriënteren met de geschiedenis van de Joden in Limburg. En vanaf 1993 ben ik eigenlijk ook bezig met de Sinti. Omdat toen een boekje verscheen over Settela. Dat was onbekend. Ze dachten ieder altijd dat het een Joods meisje was. Iconische foto Ja. uit het meisje. Ja, was- maar Aad Wagenaar, de journalist van het Parool, die kwam uiteindelijk achter, maar hier in zoektocht, dat dit Settela is gewoon een Limburgs meisje uit Bugten. En dat heeft ook heel veel relatie met mijn geboortedorp, want daar waren 2 minderheden. Een Joods gezin en het gezin van de Steinbachs, die heel veel bij Dr. Duizends en zijn vrouw over de vloer kwamen. Sinti gezin. Ja. Dat Sinti-gezin, Settela, is gedoopt als de naam van die doktersvrouw, Annemarie Joosten. Dus die familie kwam daar over de vloer. En dan kwam dat die vader en zijn zoon waren begenadigde violisten. En zij, ook als dochter van de directeur van het ziekenhuis in Sittard, die gaf kamerconcerten. Hm. Dus dit heeft een hele lange voorgeschiedenis. Ja, voor jou persoonlijk en als Ja. onderzoeker ook beide. Als we even teruggaan naar dit monument, dat heeft ook, het is niet vanzelf gegaan. Er was eerst sprake van een andere kunstenaar. Kun je ons toch wel even meenemen? Het is niet zo leuk misschien, maar wel belangrijk. Meenemen in dat proces. Want ja, de reden dat we er nu hier zitten, Ja. is wat er allemaal is vooraf gegaan. Nou ja, goed, kijk, we hadden natuurlijk in eerste instantie had ik mijn oog laten vallen op Marene Bamberg. Hè, die ken ik ook al jaren. Ayla ken ik ook al jaren. Maar Morena, die komt uit Roermond. Dat is een Roermonds meisje. En die heeft er toch een tijd over zitten twijfelen of ze dit wel wilde doen. En die kwam uiteindelijk met een voorstel
Wat eigenlijk, ja, dat wisten denk ik van tevoren ook wel, dat voor dit kerkbestuur en Pater Weerkamp onacceptabel was. Dus dat was, toen ze belden op, ik zeg, ja, ik zet je op de speaker, want ik zeg, weet wat nu gaat gebeuren, dat gaan ze niet accepteren. Dus het was een meisje met prikkeldraad. En toen zei Pater Weerkamp meteen van, ja, aan mijn kerk geen prikkeldraad. Dus dat was eigenlijk de oefening. Niet erg. Want ik denk dat jaar uitstel heeft het kerkbestuur wel ook overtuigd dat we ook een andere plek moesten kiezen. Niet op de muur waar de plaquette voor Pater Blijs hangt, waar je heel weinig ruimte hebt. Nee, dat was toch een andere zijmuur die heel vrij was. Ik zeg, als we dat dan doen, laten we dan ook die hele muur gebruiken. En daar hebben we toen eigenlijk ook voor gevraagd om een kunstwerk te maken wat echt die hele muur zou vullen. Nou, dus eigenlijk zijn we daar allemaal heel blij mee. Uiteindelijk is alles Soms goed moet je gekomen. wat geduld hebben. Ja. Ja, zeker. Bij En de- alles gebeurt vaak met een reden, zeg ik altijd. Ja. Bij de opening zaterdag, je gaf het al aan in het gesprekje vooraf, allerlei bekende mensen hebben gesproken. De waarnemend gouverneur was er, Michael Teunis, de burgemeester heeft gesproken. Lala Wijs heeft ook gesproken. Ja. Die ook op de Dam heeft gesproken ja. bij de herdenking. Die kijkt natuurlijk ook al een tijdje. We hebben ook de Holocaust Memorial Day iedere om de 5 jaar op het gouvernement. Dat was nu ook zo. Lala was daar ook en ik ken haar al langer. En het is natuurlijk ook de familie Wijs. Heeft natuurlijk echt iets te maken met Kapel en Zand. Want haar vader heeft die Sint-Bedevaart Hannes gesticht. Wijs. Dus het lag voor de hand dat zij dat zou doen. Haar broer is de voorzitter van de Sint-Bedevaart, Rello. En haar nichtje had een paar jaar geleden al op de Dam gesproken. Toen ik het dichtje voorgelezen, dus toen zei ze, kan Luana, die komt uit Enschede, kan die ook niet wat doen. Ik zeg, nou, dat lijkt me helemaal perfect. 2 mensen uit de Sinti-gemeenschap die het woord voeren en 2 mensen die vanuit de overheid ook. En het moet zijn beide, de burgemeester en ook de plaatsvervangend gouverneur, hadden ook gewoon echt een heel goed verhaal. Dus Mooi, het was een hele mooie, inhoudelijke bijeenkomst, met prachtige muziek. Dat twijfel ik geen seconde aan. We hadden het al even over, hè? Lange geschiedenis, persoonlijke betrokkenheid is ook langdurig. Is het zo dat er nu meer in het algemeen meer aandacht komt voor Sinti en ook voor Roma? En ook in relatie tot de Tweede Wereldoorlog, hoe schat je dat in als historicus? Ja, jawel. Kijk, het heet niet voor niks de vergeten Holocaust. Dus de afgelopen 10 jaar heb ik daar zelf natuurlijk ook veel aan gedaan om dit verhaal wel over de bühne te trekken. Met exposities die door heel Limburg is rondgereisd, met lezingen die ik ook vaak met Sinti-muzikanten heb gedaan. En het is ook in de kanon van Limburg, een uitgave van het LGOG, het Geschiedkundig Genootschap, is een hoofdstuk gewijd aan Settela. Dus dat zijn wel hele belangrijke stappen in de goede richting. Nou is zo'n monument natuurlijk niet alleen bedoeld om te herdenken, maar ook om mensen bewust te laten worden, et cetera. Is daar ook over nagedacht, Ayla, om bijvoorbeeld de scholen te betrekken bij het monument? Of is dat iets waarvan je zegt, nou, dat moet zich nog ontwikkelen? Ja, ik denk dat dat in Roermond zich moet ontwikkelen. In Remscheid is dat wel al. En in Westerbork heb ik toevallig gisteren bericht gehad dat het monument daar is geadopteerd door een jeugdscouting, die dat in de toekomst dan ook gaan bijhouden dan. Zeg maar, hopelijk nog heel lang, als wij er ook niet meer zijn. Ja. Dus, maar ik denk dat dat hier ook wel... Hoe waren de reacties? Nou, heel lovend, gelukkig. Ja. Van alle kanten. Daar ben ik heel blij om. Want je moet altijd rekening houden dat je nooit iedereen tevreden... Ja, er is altijd wel iemand die iets dan niet leuk vindt of mooi vindt. Maar gelukkig, afklopt tot nu toe niet. We hebben alleen maar goede reacties gehad van alle kanten. Mooi. Ja. Goed. Nou, fijn om te horen dat het gelukt is. Een stuk van de reis is afgelegd met dit monument als tussenstop. Hartelijk dank voor jullie komst hier naar de studio. Ja. Dankjewel. Gedaan. In het schone dorpje Azerooi hebben ze ook een toneelclub op het Duperplank. En dat doen ze al 10 jaar. Dit jaar komt de 7e editie. Nou, we zijn toch benieuwd, want aan tafel schuiven we over aan Bas en Ine. Welkom beiden. En wie lang duist u al met die toneelclub? Ja, eigenlijk vanaf het begin. Vanaf het begin. Ja, ja.
Ja, was dat voor dich altijd al van, ik wil een keer op de plank gaan staan? Of was dat... Nou, we hebben in de carnavalsvereniging Stingig wel geregeld op de plank. Kijk, dus toen had je al geen ervaring. Ik ga een klein beetje ervaring, ja. Ja. En wie is die toneelclub toen ontstaan? Het IEM is een stuk in een blijtje gezet. Het is het blijtje bij ons in de dorp. Ja. Het heet ook gewoon het blijtje. En daar werden dan mensen gevraagd die wat graag bij een toneelclub wilden komen. Nou, daar hebben zich een aantal mensen op gemeld. Ja, dat is dan uiteindelijk... Is het dat geworden? 10 of 12? Nu zijn we met 12 jaar. 12 jaar. En Bas, dus toen ook al vanaf het begin? Ook vanaf het begin maar bij jou. Eigenlijk ook op die oproep gereageerd en ook al regelmatig met de carnaval op het podium gestangen. En ja, me toen ook aangemeld en eigenlijk niet weten dat het mama ook met zou doen. Hij geworden, dat was Dus, apart van elkaar. Ja, Ja. dus we komen voor toen dezelfde avond achter wie we de informatieavond hadden. En de stazerij toch best groot. Ja, ja, Op een inderdaad. strookje. Ja. En ja, maar wel heel leuk om dat samen met mam te kunnen doen. Ja, zeker, absoluut. En is het ganz anders, toneel of we een bondje over doen of toneel? En wat is dan het verschil? Het verschil is dat het ja, bij een bondje avond, dan maakt het niet, eigenlijk niet uit wat ze zes of thuis, zolang de mensen maar lachen, hè, want dan komen de mensen voor. Ja. En ja, er heb zeker een aantal lijnen waar ze helmels. Maar bij het toneel is het toch wel heel strak. Zich echt in de tekst haaien. En dan mag zeker wel aan en toe eens een gekke slag er doorheen gooien, maar Smeren, nummer voor smeren dat. voor hè. nummer voor dat, ja. Maar ja, er zijn een aantal mensen die wat ook heel letterlijk de tekst leren. En de volgende leert dan het laatste woord van de vorige persoon. Dus, en zo, om zo op elkaar op te kunnen volgen. Dus improviseren, dat is eigenlijk ook niet de bedoeling, want dan Eigenlijk raken andere niet, nee. mensen de weg kwijt. Ja, eigenlijk niet. Je hebt er een aantal bij ons die wat wel kunnen improviseren. Maar er zijn er ook een aantal niet. En ja, daar weten we dan ondertussen ook wel van elkaar. Heb je al 10 jaar dezelfde regisseur? Of Nee. wie heet dat? Nee, we zijn het begonnen met een regisseur uit Remunt woont die. Die heeft de eerste 4 stukken met ons samen ook geschreven. Ja, Dus dan moesten we hebben wel ook zeggen dat we ook geïmproviseerd Ja. hebben eerst. Hè? Ja, daar hebben we Dat voor ga je in eerste helemaal instantie al die 4 stukken samen geïmproviseerd. Dus er werden ja, eigenlijk een beetje, ik wil graag zien zoals de lama's. Ja. Je zag van hier wil ik her, dit wil ik zien. Maar dan ligt de lat wel hoog, hè? Nou. Want grappig zijn Ja, en dat- dat de hele tijd Ja. is niet zo makkelijk. Ja, en dat was in het begin was dat ook heel lastig om daar met te beginnen. Want zie hij gaat hoe ze her wou. En ja, veel moesten dat gewoon uitvoeren. En uiteindelijk zijn dat wel al 4 hele leuke stukken geworden. En hier doet het zelf schrijven, begreep ik? Of, Doe niet meer. nu Niet meer, nee. Oké, in het begin alleen. Alleen de Want eerste jullie zijn 4 hier- jaar. Ja, voor een voorstelling die binnenkort plaatsvindt. En dat is een bestaand stuk Ja. eigenlijk, een klucht. Ja, dat is een bestaande klucht. Die wat geschreven is door Henk Goede uit mijn kop. Ja. En die is vertaald en herschreven door onze huidige regisseuse Milene Bekkers-Brenners. Die doet dat nu voor het 3e jaar en daar zijn we heel trots op. Want, eigenlijk een jaar of 3, 4 geleden toen scheidde onze vorige regisseuse er met uit. Toen zaten we een beetje met het handje in het houden van ja, wat gaan we nu doen? Wat willen we gaan doen? En toen hebben we eigenlijk Milene dat vertrouwen gegeven om dat over te gaan nemen. En ja, dat deed het hartstikke goed en dat gaat hartstikke goed. Is De- bekend in de toneelwereld. Ja, nee, eigenlijk totaal Helemaal niet. niet. Nee. Het heeft 1 jaar een rol gehad. Hè? Oké. En dan in die eerste jaren ervoor die het dan hoe moet ik zeggen, Regieassistentie. ja, zoiets. Ja. En ja, nou, dat is perfect. Fantastisch. Helemaal prima. En de schmink is ook best wel professioneel, mogen Ja, we zeggen. ja, Ja. is ook sinds een aantal jaar behoorlijk professioneel. Neem eens minder als Tony Zet. Onze welbekende wel Tony Zet. bekend Ja. hier Ja. in Remun, ja. Ja. Die hebben we daarvoor bereid gevonden. En ja, dat deed ook hartstikke goed. En ja, hij komt ook met ideeën. Hij kreeg dan ook het script en hij heeft dan eigenlijk nog niets gezien, maar dan komt er eigenlijk al met ideeën binnen van, ja, van dit ga ik dit maken, van dit ga ik dat maken. En ja, Fantastisch. compleet met pruiken en alles erop en eraan. Ja. Zo. Ja. Ja. Wat gewoon voor verwachten dit keer? Hoe gaat het over? Dan gaat het over de super. De super. Ja, en hij speelt zich af in een supermarkt. En ja, dat is Huub, dat is hij neven mij. Ja. Ik ben de Hij is de supermarktmanager, supermarktmanager, ja. Op het lief En- geschreven. Ja, letterlijk. letterlijk, ja, inderdaad.
En ja, die bakt er eigenlijk niet veel van. En zijn personeel, die werkt er nog een beetje aan met. Die doen allemaal gekke dingen. Ja, het is echt Hilarisch, Ja, dat hoor ik al. ja echt Ja. wel. Ja. We werden op een gegeven moment geboeld op het... Was niet alles verkocht. ja, een tip, ja. Een Dat tipje is van wel de een sleu, leuk ja, tipje. ja. En je zit met 12 man, zeg je? We zijn met z'n nul 12, ja. spelen. Ja, we hebben Ja. sinds dit jaar hebben we nog een debutant erbij. En dat is voor, ik was eigenlijk de enige heer binnen het clubje. En dan hebben we uiteindelijk toch een man van een van de speelsters bereid gevonden om ook met te gaan spelen. Dat er een mannelijke rol in zat. Ja. En sinds dit jaar voor het eerst spelen we ook met figuranten in de supermarkt. En zijn we zo vrij geweest om onze prins Loek van het afgelopen jaar een figurantenrol aan te bieden. Fantastisch, ja. En die heeft er ook met beide handen aangegrepen. Dus dat is wel heel leuk, ja. Ja, en we hadden nu 14 dagen geleden hadden we dan een repetitie met hun erbij. Ja, het ging eigenlijk hartstikke goed, hè? Leuk, hè? Ja. Schoon om met te maken natuurlijk. En wie lang denk je er nog toneel te spelen in de Duub? Ja, zolang als dat voor dat leuk vind je blijven voor dat doen. Ja, want Want dit, ja, de geniet er enorm van om de mensen lachen te maken. ja, en ik ben al een paar keer geweest kijken. De zaal zit goed vol, Ja. 2 avonden lang. Ja, Dus dat gaat toch wel goed af. ja joh, en dat ze zo door het jaar. Ja, en dan hebben ze dan natuurlijk ook veel zin dan, als we zo omheen zijn toes, dan komen er van die oespraken die dan... Oefenen jullie een beetje thuis zo tegen Nee. elkaar? Nee, niet in de eigenlijk keuken nooit. bij het Eigenlijk afwassen. nooit nee. gedaan, hè? We hebben ook eigenlijk nooit dat voor stukken met eind moeten spelen, Nee. zeg maar. Ik heb altijd zo uit dat man dan toch een hele andere rol heeft. Wat niet met Geen te directe maken- dialoog ja, eigenlijk. precies. Ja. Ja. En dit Typisch. jaar heb ik geen rol, dit jaar ben ik figurant ook. Ook leuk. Ja, ook leuk, Toch? ja. Ook Ja. leuk. Wat blijft? Zo. Nou, ja, vakken vullen, ja, werd Ja, geholpen. vakken vullen, ja. Ja, Hey, de voorstellingen zijn Ja. 5 en 6 juni. Zijn er nog kaarten te krijgen? zeker. Ja, En we waar zijn, kunnen mensen die krijgen? via Facebook, op een dieper plek, onze Facebook-site. En we hebben ook een affiche, dat kan ik ook eventueel nog in beeld brengen. Daar staat ook de link in naar hoe we de tickets kunnen kopen. En we hebben ook 2 vrijkaartjes metgenomen voor Ja. de zaterdag. Heb ik ook Dus die idee. mogen je via Remond Nieuws mogen die voor ons weggeven. Fantastisch. Dus, Nou, Ja. dankjewel. ja. Dus bij deze de oproep dan. Ja. Kom Om, maar maar eh, kijken. Als je zo'n eigen avond wil slagen, dan moest je gewoon naar de Duub in Azerooi komen op Ja. 5 of 6 juni. Ja, Ja. fantastisch. Dankjewel voor uw komst. Ja, ik heb En nog heel veel succes, dat brengen we dadelijk Oké. nog in beeld. En dan zou ik zeggen, ja mensen, laat het de redactie weten. Wilt Geer nou die voorstelling? Kent Geer die 2 keertjes winnen? Laat het dus weten. Via Facebook. Zeker 10% van de Amerikaanse bevrijders na de Tweede Wereldoorlog had een donkere huidskleur. Het waren Black Americans, Afro-Amerikanen. En toch is daar weinig aandacht voor in de geschiedenisboekjes. Er is een monumentale begraafplaats van Amerikaanse slachtoffers. Maar daar zijn een tijdje geleden panelen weggehaald. Er was veel over te doen geweest. En onder meer Cor Linsen, die al een paar keer bij ons te gast is geweest, heeft zich daarover druk gemaakt. En toen dachten we, daar willen we een item over maken. En we gaan erover praten met een paar mensen. Niet alleen met Cor Linsen, maar ook met Rosie Peters. Net als Cor, een kind van een zwarte bevrijder. Maar we willen eerst beginnen met Theo Bovens. Hartelijk welkom van de stichting Black Liberators. Voor de mensen die het gemist hebben, en dat het was wereldnieuws, mag ik wel zeggen. Kun je nog even kort samenvatten wat er gebeurd is met die panelen bij de begraafplaats in Margraat? Ja, daar waren 2. Het is bij Begraafplaats Margraat is een visitorcentrum, een bezoekerscentrum met een tentoonstelling in. En die tentoonstelling die vertelt het verhaal van de mensen die begraven zijn, de bevrijders die in het begraafplaats liggen. En daar zitten dus ook Afro-Amerikaanse bevrijders bij. Plus het vertelt het verhaal van de aanleg van de begraafplaats. En die begraafplaats is ook onder andere mede aangelegd door
mensen van met een kleur inderdaad, Afro-Amerikaanse soldaten, die hebben meegeholpen om die graven te delven en de gesneuvelde soldaten mee te begraven. Nou, daar waren panelen in die tentoonstelling die dat verhaal vertelden, zowel het verhaal van een bevrijder als het verhaal van de aanleg van de begraafplaats. En daarmee aandacht gaven aan de rol die Afro-Amerikaanse bevrijders hebben gespeeld. En dat was een hele bijzondere rol, want die werden in het thuisland, werden deze mensen op dat moment nog volop gediscrimineerd. Er was nog een rassenscheiding. Was een rassenscheiding en de scheiding was apart in de bus. Ook apart in het leger. Dat waren aparte onderdelen. Dat was niet gemengd. En men zegt eigenlijk ook, die vochten eigenlijk aan twee fronten. Ze vochten in het eigen thuisland en in het eigen leger tegen discriminatie. En ze vochten tegen Hitler en Nazi-Duitsland. En dat is een heel bijzonder verhaal. Nou, die twee panelen die zijn er met heel veel moeite gekomen. Onder andere door Mieke Kerkels, die het onderzoek naar de rol van zwarte bevrijders echt een beetje heeft geëntameerd. Ja, dat is een documentairemaakster. En historica. En op een gegeven moment kwamen wij daarachter, nadat wij nog in februari verleden jaar waren gaan kijken en heel veel trots nog naar die panelen hebben staan kijken, dat ergens in het voorjaar van verleden jaar die panelen zijn weggehaald. Daar kwamen we rond de zomer achter. En wij hebben natuurlijk gevraagd, waarom zijn die weg? En ja, toen is daar heel onduidelijk over gecommuniceerd. Een NRC-journalist uit deze streek, Paul van der Steen, heeft zich daarachter gezet. En die is erachter gekomen dat die panelen zijn op last van de Oorlogsgravenstichting van Amerika zijn weggehaald. Eerst was het verhaal om te rouleren en nog een keer terug te komen, maar later bleek dat ze definitief zouden worden opgeboden. In de publieke opinie was het idee eigenlijk, Trump vindt dit niks. Om dat te voorkomen als gevolg daarvan zijn ze weggehaald. Nou, dat is een van de verhalen. De ABMC, de Oorlogsgravenstichting, zegt in feite van we hebben deze begraafplaatsen om mensen te eren en te gedenken die gesneuveld zijn. En we zijn er niet voor om de geschiedenis van Amerika te vertellen. Nou, dat is de andere kant van het verhaal. Wat de waarheid is, doet eigenlijk niet ter zake. Wij vonden het gewoon niet kunnen dat die panelen weggehaald werden. En we hebben vanaf het begin gezegd, die geschiedenis moet je niet vergeten. Die hoort ook in die begraafplaats te verteld te worden. En dat is onze stichting heeft tot doel om het verhaal verder te vertellen. En wij vonden het uitermate pijnlijk dat die panelen weggingen. En we zeggen, die panelen moeten terug. En er zijn nu ook 2 nieuwe panelen, plus nog een aantal verhalen extra. Maar die zijn niet exact hetzelfde als de panelen die zijn weggehaald. Oké, eigenlijk om te kijken hoe we dan verder gaan. En eigenlijk is het effect dus andersom geweest. Ja, dus dat gekke is, wat wij als stichting bedoelen, namelijk het bekendmaken van het verhaal, is, ik bijna zeggen, dankzij Trump. Juist, dankzij de hele wereld kent nu het verhaal van de zwarte bevrijder. Ja. Dat. En dat is natuurlijk een verhaal wat ook waard is om te vertellen. En toen hebben wij gezegd, je moet niet afhankelijk zijn van wat de Amerikanen, hoe dat gebeurt. Wij willen ook zelf dat eerbetoon aan onze zwarte bevrijders. Dat willen wij vormgeven in de vorm van het monument zelf. En dat monument kan ook buiten de begraafplaats plaatsen. Daar wil ik zo meteen even mee verder gaan. Ik wil eerst even naar Cor Linssen. Je bent hier eerder geweest. Je bent de zoon van zo'n zwarte bevrijder. Klopt, jij was een van de mensen die boos was toen het nieuws naar buiten kwam. Ik was heel boos, maar ik wil die naam niet noemen van de Amerikaanse president. Dan kom ik er niet meer in. Hè. Maar het ging mij gewoon hierom. Dat ik dat zag hoe de mensen zich zo uitsloten waren. En geen erkenning hebben. Terwijl, hier hadden ze het wel, anders waren wij er niet geweest. Hè. Dus, en daar was ik echt boos over. Want ik heb het eigenlijk nooit ter lijve meegemaakt wat discriminatie is. En daarom ben ik bij de hal gaan werken vroeger. En heb ik dat wel meegemaakt, want ik was niet zwart genoeg. En daar was ik zo kwaad. En ook had het boek gelezen van Mieke Kerkels. Dat die mensen er aan het ploeteren zijn. En thuis zijn ze geen cent waard, waren ze niet. Zegt mijn familie, nou nog. Wat probleem, maar ook die panelen heb ik ook allemaal gestuurd. En ze vinden dat prachtig. Mooi. Ja. En een van de dingen is, we hadden het al over de Amerikaanse overheid en de naam van de president die we niet gaan noemen. 6 mei heb je de Amerikaanse ambassadeur gesproken tijdens een herdenking. Ja, jullie allemaal. Maar je hebt met hem gesproken en je hebt hem ook aangesproken op deze kwestie. Ja, ik heb hem dat gevraagd. Ik heb hem ook aangesproken over dat, African Americans. Ja, ik me dood over.
Ja, ik durf dat nog niet te zeggen, maar you are Euro-American, hè? Of is toch zo, hè? En het is niet alleen de zwarte Amerikanen, maar die hebben ze ook zogenaamd Indianen, vind ik prachtig, hoor. De natives. Dat zijn de echte Amerikanen, dus in de rest is het allemaal slavernij. Allemaal slavernij, maar ik ben niet zo opgevoed. Dat is het schoonste, maar ik ben zo opgevoed, ik heb 2 broers boven me, 2 op. Dus man was getrouwd. Ja. Pa heeft namelijk, en dat is in mijn grootgebracht, met mijn verwerkers samen gewerkt. Aan de spoorlijn, Nomische Klaarbakstatie, dat we de treinen kosten gaan met papa schaatsvetter en allemaal zo gaat. Dus dat de mensen weer leeg hadden. Maar die Amerikanen die zijn er heel boos over. Maar die zeggen wel, petje af voor pa, want die heeft nooit onderscheid gemaakt. Dat heb ze wel eens verteld. Ja. Heel mooi, heb ik wel eens verteld. Dat was jouw jeugd. Eigenlijk heb je relatief een onbezorgde jeugd gehad. Toch even terug naar die ambassadeur, Ja. want je hebt hem daarmee geconfronteerd. Je verantwoordelijk. Topmannen met gesproken. Ja, wat zei die? Ja, hij wil er echt iets aan gaan doen dus. En ze zijn er ook mee bezig dus. En ook ons overal bij betrekken, dat wat ik begrepen heb. Hè. En, maar ik vind het zo gek op je oude dag dat allemaal nog meemaakt. Net zoals Roosje, we weten dat pas een paar jaar. Ja, je hebt het nu over Rosie. Rosie, jij bent ook het kind van een militair eigenlijk. Ja. Jij hebt een ander leven gehad dan dat van Cor. Jij bent daar wel mee geconfronteerd geworden. Dat je voor de mensen in jouw jeugd anders was. Kun je daar wat meer over vertellen? Nou ja, toen mijn moeder zwanger was van mij, moest ze thuis weg. Want we hadden een groot gezin en dat kon niet. En toen mocht ze bij haar oudste zus bevallen. En ik mocht daar blijven tot een jaar of 7. Maar mijn moeder moest geld verdienen. Die ging naar Amsterdam werken. En ik bleef bij mijn tante. Maar ik ging dus op school. En naar de hand dacht ik van, oh, dat is ook zo. Zie je allemaal blanke kinderen en 1 zwart kopje, dat was ik. En ik werd behoorlijk gepest, uitgescholden, nikkel en moeskop en weet ik wie wat allemaal. En als ik dan thuis kwam en ik zei van mam, ik kreeg ook wel een pak rammel, dan kreeg ik een draai in mijn oren en dan zei ze sla me terug. Dus het was niet prettig. Ja. Nee. Dus, jullie hebben jullie verhalen ook verteld in die documentaire uit 2021. Ja. Hebben jullie beide figureren. En onlangs nog op televisie is het verhaal nog eens verteld. Even terug naar de panelen, de rode lijn van het verhaal vandaag. Hoe was het toen jij hoorde dat ze je hadden weggehaald en dat er plannen zijn om er toch een monument voor op te richten? Ik vond het ook heel erg, net zoals Cor, omdat eindelijk je kreeg wat terug van je vader. Hè? Ik heb mijn vader nooit gekend en dat was toch een beetje genoegdoening, zo van, ja, hij is toch geëerd, hij is toch een goede man. Ondanks dat ik hem niet gekend heb, dat deed me goed, omdat mijn stiefvader, wat ik naar de hand kreeg, was geen goede vader. Dus ik heb altijd een beetje vastgehouden aan mijn donkere vader. Ja. Heb je ook gesproken met de ambassadeur? Ja, heel kort. En? Maar ik heb het heel positief ontvangen. Hij was dat heel, is geweldig. hij luisterde naar onze verhalen en ja. Oké. Nou, er zijn dus nieuwe plannen, Theo Bovens. We hadden het er net al even over. Er is gesproken om het zelfs op meerdere locaties te doen. Venlo heeft zich het eigen initiatief al aangemeld. Ja. Wat is de stand van zaken nu? Nou ja, we hebben verleden week met het bestuur van de stichting hebben we een soort concept afgerond en dat komt dus ook naar buiten. Het klopt dat er op verschillende plekken initiatieven lagen en mensen ook enthousiast zijn geworden voor dat verhaal. En terecht. De rollen die de zwarte Amerikaanse bevrijders hebben gespeeld zijn natuurlijk ook verschillend. In Zuid-Limburg zijn het met name ondersteunende troepen, die bijvoorbeeld het kerkhof hebben aangelegd, maar ook in de keukens, in de garages, in de wasserijen en dergelijke gewerkt hebben. In Venlo is het speciale verhaal dat ze ook aan de gevechten hebben deelgenomen. Dus overal zie je verschillende rollen. En het was dus een zoektocht voor ons om te kijken hoe ga je dat met 1 monument vormgeven. En wij zijn er dus ook van overtuigd dat je dat niet met 1 monument moet doen, maar dat je dat moet doen met een monument wat op meerdere plekken zichtbaar is. En dan kom je al heel snel tot de vorm van de mural, iets wat op een muur te zien is. En wij gaan met een shortlist van kunstenaars, van artiesten gaan we ook kijken van waar kunnen die murals plaatsvinden. En wij hebben een 5 tot 6-tal gemeenten geïdentificeerd waar we zeker weten dat zwarte Amerikaanse soldaten hebben gelegerd. En we gaan dan die gemeentebesturen benaderen van stel een muur ter beschikking. We hebben ook wel wat ideeën over.
Die mogen zelf een kunstenaar erbij kiezen die dat zou kunnen doen. En dan samen met een schoolklas of met een scoutinggroep of met een vereniging van veteranen of misschien met de kinderen van de Zwarte Bevrijders een soort community art ervan maken. En dan komt 1 monument, wel in 3D, dat gaan we in Maastricht plaatsen, vlakbij het Koningsplein, waar de grootste zeg maar, plek was waar de meeste Zwarte Amerikanen hebben gewerkt, omdat het 9e leger daar het hoofdkwartier had. En in die combinatie maken we dus eigenlijk een soort gezamtkunstwerk over heel Limburg. Nou, daar komen we mee naar buiten. Wat ik nu heel kort zeg, staat natuurlijk ook netjes op papier. De provincie heeft, de provinciale politiek heeft gezegd, wij moeten daar iets aan doen. We weten dat Venlo dat wil, we weten dat Maastricht dat wil, we weten dat Margraten daar iets mee wil. Dus wij denken dat dat te realiseren is en we hopen dat we ergens eind van dit jaar het eerste mural kunnen onthullen. Gaat de provincie ook mee betalen? Laat ik anders stellen, ja, ik heb daar niets meer te vertellen, maar het zou mij verbazen als ze dat niet zouden doen, want wij moeten echt zeggen, de huidige steun, gouverneur is ook lid van de Black Liberators, ja, en dus de lijnen zijn kort. De steun die we hebben gekregen is enorm uit de hele Limburgse samenleving. En dat is natuurlijk ook door dat verhaal van de panelen gekomen. Ja. Maar ook de Amerikaanse ambassade is geïnteresseerd, heeft ook aan medewerking toegezegd. De ambassadeur was inderdaad een heel positief gesprek wat wij gehad hebben. Omdat zij ook wel snappen dat als het verhaal misschien niet past op de begraafplaats, waar ze overigens in de nieuwe panelen wel degelijk aandacht besteden aan de rol die de Amerikaanse soldaten gespeeld hebben, dan verdient dat verhaal wel degelijk aandacht. En daar is de ambassade ook van overtuigd. En ze gaan daar dus wel op een respectvolle manier mee om. Zeker. En nou goed, en wat er ooit met de panelen, de nieuwe panelen zullen zichtbaar zijn vanaf het weekend op de begraafplaats in Margraten, kunnen mensen ook naar kijken. Memorial Day is vandaag, dus dit zijn alle aanleidingen om het verhaal weer verder te kunnen vertellen. Hoe ben je ooit zelf hiermee in aanraking gekomen? Ja, het was eigenlijk, toen als gouverneur was ik al betrokken bij het project van Mieke Kerkels zelf en de familie Wiggins, van het Wiggenspark, die zijn toen het boek is gepresenteerd op het gouvernement. We hebben die familie ontvangen op het gouvernement. Ja. Dus ik kende dat verhaal. Dus toen Mieke Kerkels woont inmiddels in het Westen en wordt ook al een dagje ouder en zei van ja, dat werk moet worden voortgezet. Toen hebben we gezegd, er moet eigenlijk een stichting komen. En die is op 5 mei 2023 hebben we die stichting opgericht. Dus het is ook een hele symbolische datum. Ja. Dus nog pas 4 jaar geleden. En toen hebben we gezegd, wat gaan we doen? Nou, we gaan kijken naar een monument. We gaan dat verhaal vertellen. Dat was een mooie website, de Black Liberators in the Netherlands. Ik raad iedereen aan om daarnaar te kijken. Daar staan die verhalen ook op. We gaan iets aan educatie doen. Alleen, we hadden een wat rustiger tempo in gedachten. Zo een aantal keer per jaar bij elkaar is misschien wel genoeg. Want in 1 keer waren jullie dus en in 1 keer werden wij wereldnieuws. En ik mag best zeggen dat ik als gouverneur redelijk bekend ben in de wereld. Maar door deze affaire is dat nog extra is dat in de hele wereld. Bemiddelen jullie ook? Want we horen net het ideaalbeeld wat je natuurlijk hebt van iemand die er niet is of die we niet gekend hebben. Doen jullie dat ook? Nou, de mensen die documentaire van 2001 hebben gemaakt, die zijn nog steeds bezig met het zoeken naar familierelaties in Amerika. Dat gaat tegenwoordig ook met DNA, wat je ter beschikking kunt stellen. Maar dat is een race tegen de klok. Wat in die documentaire, voor de mensen die het niet gezien hebben, werden dus die van Wanda bedoel je. Ik en Wanda bedoel je. Toen, die werden samengebracht met hun biologische verwanten. Ik heb de hele familie erbij gekregen. Ja. Ongelooflijk. Echt. Ja. En Rosie? Nou, van mij is het DNA ook naar Amerika gestuurd. Ze hebben alleen de naam. En ja, ze zijn nou weer opnieuw aan het zoeken, maar de naam Manning is groot en ja, allemaal door veel plaatjes verdeeld. Dus maar het verlangen is groot natuurlijk. Het verlangen is nog altijd. Ook daar heeft de Amerikaanse ambassade medewerking toegezegd om ook aan hun kant te kijken of ze daar wat kunnen betekenen. Ja. Want het was inderdaad, als je nu weet, zij de naam, dus je weet dat is helder. Maar als je dan niet weet wie het is, dan is ieder beeld van een zwarte bevrijder, dan moet je zeggen, dat kan jouw vader zijn. Ja, klopt. En zolang je niet weet wie de familie is. Ja. En dat maakt het dus ook extra pijnlijk als de geschiedenis, als er iets wordt weggehaald uit de geschiedenis, een foto wordt weggehaald. Want dan zou je de vader kunnen zijn geweest die je weghaalt uit een tentoonstelling. En dat maakt het extra pijnlijk. Ja, en zoals je net al zei, het is een race tegen de klok. Het is een race tegen de klok, Maar ja, voor de geschiedenis, de echte historici, kunnen er 100 jaar mee uit. Maar de mensen waar het om gaat,
Daar hoop je eigenlijk van dat ze zo snel mogelijk duidelijkheid hebben. Ja. Ja. Nou is het heel mooi dat er nu een oplossing is. En het is eigenlijk wel een wereldprimeur die we hier dan hebben, denk ik. Ja. Ik wil nog even afsluiten met jullie. Cor, als je dat hoort, murals op verschillende locaties. De Amerikaanse overheid die is positief en respectvol. Ik vind het allemaal prachtig, vind ik dat. Want ik ben zelf in de Staten vaker geweest nou, hè. Maar dan zie je dat, ga ik even terug naar de discriminatie. Dit is nou nog. Ik was daar niet zwart genoeg. En dan word je ook met de nek aangekeken. Heb ik echt, dat is heel lang geleden. Het zijn niet de Provinciale Staten, maar de Verenigde Staten. Ja, de Verenigde Staten. Want Amerika is groot, hè. Je hebt de Verenigde Staten. Het was in Los Angeles was dat. En daar heb ik dat gemerkt, dat ook onderscheid. En die donkere mensen hadden nooit obesitas gezien. En dan namen ze ons mee, de Nederlanders die kwamen aan boord dan, en als wij praten dialecten, werden we kom jullie straks s'avonds niet hoeven te werken, hè. Maar kisten bier mee, hè. En dan namen ze mee naar een restaurant, kreeg ik zo'n hamburger op een bord. Maar er zaten mensen wat je allemaal aten. Ik had nog nooit dat gezien. Maar, dan kom ik terug bij mijn nichtje. Ja. Daar doe ik ook vaker mee bellen, met neven ook. En daar zijn er allemaal cousins, hè. En die had gezegd, Cor, is hier nog steeds hetzelfde. Want ik heb gesolliciteerd. En is het 101 aan de telefoon. En dit vind ik dat je dat allemaal kunt. En dan ga ik daar naartoe en dan kijken ze. Oké, nou dan is het toch wel goed dat er nu dus een monument komt inderdaad. Dat zit ook in het voor jouw DNA. vader en voor de anderen. Ja, Rosie, voor jou nog een korte reactie? Ja, op ik vind het ook fijn dat het verhaal vertaald moet blijven. Want discriminatie blijft altijd. Dat blijft gewoon. Of het nou is Maar je blank zwart is dat bent, ook. of blank, of je bent scheel, of je hebt rode haren. Blijft altijd. Ja. En daar moeten we tegen strijden. Dat Nou, fijn dat het zo... blonderen. En dat Ik wil begint... nog wat zeggen, want mijn vader die ligt in Knoxville, Tennessee. Hè? Ja. Dus die is overal geweest, maar die is levend thuisgekomen. En die is alleen dement geworden met 75. Dus hij is met 89 gestorven. Toen ik dat hoorde, ben bij zijn graf geweest. Net te laat. En er staat er dezelfde geboortedatum op als die van mij. Alleen 20 jaar later. Dus gelijk dat te testen, mijn kinderen ook. En dan moest ik wat vergeten dingen kocht. En ik ben gewoon dement. Misschien één ding, want ik denk dat... En dan gaan we het langzaam afronden Dat vanwege het de terecht is, tijd. hè, dat men de geschiedenis moet blijven vertellen. Maar ik vind ook dat mensen trots mogen zijn op die geschiedenis. Absoluut. En dat was een beetje het effect toen die panelen weggehaald was. Het was net alsof Amerikanen niet trots zijn op dat deel van de geschiedenis. En dat hoeft niet, en natuurlijk is dat een pijnlijke geschiedenis. Maar geschiedenis hoeft niet leuk of plezierig te zijn. Nee. Maar het is wel onderdeel van je geschiedenis. En dat is, hopen we ook met dat monument, het gesprek op gang te brengen. Dat het er gewoon bij hoort. En dat je rustig trots mag zijn op je afkomst. Ja, Dank jullie wel voor de komst. graag gedaan. Dankjewel voor de uitnodiging. Hè. Ja, beste kijkers, dit was Midden-Limburg op zondag met Johan en Carmen. Dank aan de gasten in de studio. We hebben het gehad over 2 mooie monumenten. Het monument voor de Sinti en het monument voor de Black Liberators. En daarnaast over Op een plank bij de Dupe. Mensen, gaan kijken naar de monumenten of gaat naar het toneelspel. Tot volgende week. Deze uitzending wordt mede mogelijk gemaakt door Kampeerwinkel Roermond en EuroPC Roermond.